Elke dag ga ik met de trein in en weer. Vanuit Deventer dus. 2 uurtjes heen en 2 uurtjes terug. Ik kom eigenlijk uit Linschoten. Dat is ongeveer 1 uur reizen vanaf Amsterdam, denk ik. Ik wil eigenlijk een kamer zoeken. En ik ben dus nog steeds op zoek naar een kamer. Ik schrijf me gelijk in op een paar woningsites. Nou, dat heb ik gedaan. Even wat reactie te goed gekocht. Studentenwoningenweb gebruik ik. Je kunt ook een urgente oproep plaatsen dan op internet. Bij Anti-Kraak Stichting heb ik me ook ingeschreven. Dus het is een beetje afwachten. Elk jaar is het opnieuw een drama. Honderden studenten zoeken tevergeefs een woonruimte in Amsterdam. Natuurlijk beseft iedereen dat er antwoorden moeten komen op dit nijpende probleem. Maar welke? In 2003 hebben Rochdale, Duo en de Algemene Woningbouwvereniging de handen ineengeslagen en zijn samen op zoek gegaan naar structurele oplossingen. Voor de lange en voor de korte termijn, want er moest onmiddellijk iets gebeuren. Uit die samenwerking kwamen allerlei opmerkelijke ideeën die ook gerealiseerd werden. Slooppanden werden behouden en gerenoveerd. Leegstaande asielzoekerswoningen werden omgebouwd tot woonkernen en zo kwamen er meer vindingrijke oplossingen. Het meest bekende wapenfeit stamt uit 2004. Toen werd een cruiseschip aangekocht en omgedoopt tot de studentenboot de Rochdale One. Tot 2009 biedt dit drijvende onderkomen ruimte aan zo'n 190 studenten. Maar toch zijn dit allemaal slechts tijdelijke oplossingen. Daarnaast zijn er initiatieven gestart die op de langere termijn gericht zijn. Nieuwbouw. Hier op het Wetenschap en Technologiecentrum in de Watergraafsmeer is een campus in aanbouw met ruimte voor ongeveer 800 studenten. Daarnaast komen er woningen voor docenten, hoogleraren en studenten die hier op bezoek zijn. En zojuist gerealiseerd is de Eenhoorn. Een studentenflat vlak bij het Amstelstation. Het allereerste grootschalige nieuwbouwproject sinds jaren. De opening werd verricht door wethouder Herma en wij waren erbij. Welkom iedereen bij de opening van de Eenhoorn. Eindelijk wel nog gekomen bent. Ja, hij kan verder naar beneden. Ja, gaat goed, gaat goed. Meneer Herma, hoe ziet u de verantwoordelijkheid van de stad voor studentenwoningen? Nou, te zorgen dat we samen met corporaties en de hogescholen en universiteiten plekken hebben waar ze gebouwd kunnen worden, zoals deze. Is er een verschil tussen Amsterdam en andere steden? Ik heb wel het idee dat we in Amsterdam hier wel een flinke inhaalslag aan het maken zijn. Dat er echt meer plekken komen voor studenten. Niet alleen op kamers bij particulieren en zo, maar ook echt studentencomplexen gaan komen. Hoe ziet u de toekomst voor de studenten in de stad? Ja, wat we in ieder geval gaan doen is zorgen dat die 7600 studenteenheden tot 2011 weg gaan komen. Ondertussen zie je nu al dat eigenlijk door de populariteit van Amsterdam dat eigenlijk ook alweer een tekort oplevert. Dus dat we moeten nadenken hoe we daar verder gaan. Meneer Benschop, hoe komt een dergelijk project tot stand? Ja, het begint bij de constatering dat er een enorm tekort is aan studentenkamers. En dan, als je praat over Amsterdam, de ongelofelijke moeite om een goede locatie te vinden levert in de praktijk op dat je alle beschikbare locaties waar we lucht van krijgen, gaan we zitten snuffelen, om het zo maar te zeggen. Met dit resultaat. Hallo, welkom. Komt u binnen? Dit is mijn kamer in de Eenhoorn. Ik was net de afwas aan het doen, dus je hebt me net verrast. Hier zie je het woongedeelte, zal ik maar zeggen. Je hebt hier een televisietje waar ik televisie kijk. Dus voilà. Dat is het zo'n beetje, ja. Prettig om te wonen. Wil je onze kamer zien? Nou, kom maar mee dan. Welkom. Dit is mijn mooie lichte kamer. Ik ben heel trots op. Dat heb ik zelf gedaan. De problemen van huisvesting voor studenten zijn nog niet opgelost. Maar op onze manier doen we er wat aan.